Uitbreiding over de gulden eeuwen, in tegenstelling tot de tegenwoordige. Saturnus eeuw, door Naso's pen beschreven in roomse taal met letteren van goud. O gulden tijd, waarin de deugd verheven haar het troon in het hart zo heerlijk had gebouwd. Mijn zangeres, van heilig vier ontsteken, verstout zich om te wijden in uw lof. Maar was haar hart ook zuiver van gebreken, best trof zij het wit van die volmaakte stof. Staak, staak mijn ziel, die vruchteloze wensen. De boosheid voert nu het opperste gezag. De misdaad heerst in het hart van alle mensen. De vroomste valt ruim zes dag op dag. Rechtvaardigheid, vanzelf al voortgesproten, en niet uit dwang of vrees voor boei of straf. Gij sierde, o deugd, uw eerste tijdgenoten, meer dan een kroon die het lot Lycaon gaf. Het oprecht gemoed, van onrust nooit bezeten, nog vroeging, die met haar geslepen schicht de schuld bevecht in het overtuigd geweten, en kwaad doen volgt, gelijk de schaduw het licht, schept dagelijks lust de vruchtbaarheid te loven, van het veld verrijkt met vele handen graan. Geen landman vroedt in het ingewand der hoven, nog hoeft zijn hand aan egge of ploeg te slaan. Natuur alleen, zo mild in voor te brengen, geniet al de eer van deze overvloed. Zij kent geen werk, haar gunst wil niet gehengen dat de aarde uit zweet haar eerste kinders voedt. Dit vruchtbaar veld werd nooit door krijgsgeruchten, trompetgeschal, nog trommelklank ontrust. Men hoefde voor geen plonderaar te vluchten. De vrede werd geliefdkoosd en gekust de wereld door van eensgezinde zielen. De heerszucht sleep geen punt aan het glimmend staal. Nog ploegt het zout met vijandlijke kielen bevracht met lood en donderend metaal. Geen staatkrakeel gevolgd van burgertwisten, nog oproer wekte op het hart van het vreedzaam volk. Geen landverraar bediende zich van listen. Geen moorder ging gewapend met zijn dolk. Geen rover schuilde in wildernis of hagen en loerde op buit van koopmanschap of geld. De reiziger trok, onbeschoomd voor lagen, en zong gerust en zorgeloos langs het veld. De neid, gehuld met krinkelende slangen, begrimde nooit het broederlijk geluk. Nog vierde, met verblijde feestgezangen, den donkere dag van iemands leed of druk. De nederigheid munte uit door alle steden en landen in het eenvoudige gewaad. De hofardij, getooid met dartele kleden, met haarlok en blanketsel in het gelaat, was onbekend met haar verwijfde zeden. De hoogmoed lag nog in den zwarte nacht des afgronds fel gekluisterd hier beneden. De minder werd van meerder nooit veracht. De dankbaarheid vergat geen diensteloon. De gunst, meest blind voor deugden en waardij, had haar vergift om het eelvernuf te honen, nog niet gestrooid in het hart der maatschappij. Geen magere frek stichtte ooit in deze dagen aan een autor voor een geldgod in het gemoed. Geen woeker kwam het ontmerkt gebeente knagen, nog mestte zich met broeders zweet en bloed. Het pleitkrakeel, het bederf van huisgezinnen, dat schijven schijvenvreed, gelijk het kanker, het vlees, die troetelpop van ongeruste zinnen, dat werktuig in de ziel van hoop of vrees, dat monster had zijn strijdperk niet ontsloten, geen plaats gesticht voor zijn twistbanier. Nog voerde een rij verdeelde landgenoten gewapend aan met schilden van papier. Het genoegen wiert van geld zich nooit bestreden. Men walgde van paleizen rijk van pracht, maar bouwde een hut van aarde op het veld beneden. En heerste daar, van sterfelijk geslacht, meer dan een vorst op diamanten tronen verheerlijkt en gevierd in slecht gebouw. Hier zag men al de deugden samenwoon. De vriendschap, vast verenigd met de trouw, ontstakte de vlam op haar gewijde altaren als priesterin van het heilige offerkoor. Bewierookt van alle ongeveinste schade. Men zag haar hart en boezem door en door. Geen scheldplaats hield de vijnsrij besloten. De haat ging nooit vermond met vriendschapsschijn. om zo den heer den dolk in het hart te stoten, of drakenspoch te mengen in den wijn. O Nazo, door gans Latium geprezen, zo hoog geschat van uw landgenoot, eer gij, door vorst Augustus' haat verwezen bij Bess en Geet, uw rollen en ogen sloot. Ach, mocht uw droom in waarheid eens verkeren, en het sterfelijk volk in die volmaakte tijd de deugd met haar gevolg zien triomferen van de ondeugd, die haar heerschappij bestrijdt.